Wilco Polinder, buschauffeur van beroep, heeft een bijzondere hobby. Hij gaat het hele land door op zoek naar alle tribunes van alle amateurvoetbalclubs. Hij zit al op de 34 tribunes van de 57 die de stad telt. Landelijk zit hij op 585 tribunes. Ja, hier word ik wel heel erg blij van, ja. Dat zulke tribunes nog bestaan in Nederland. Ja, 1, 2... En een echte parel, hoe kan het ook anders, 7, 8, vond hij in Noord bij voetbalclub OSV. 11, 12, 13. Alle details van de tribune worden genoteerd in het groene boekje. Zoals het aantal zitplaatsen. 6, 21 keer 6. En Wilco, er zijn natuurlijk ook mensen die dit zien. Die denken, hij is knettergek. Ja, klopt. Het zijn maar tribunes. Ja, klopt. Wat zeg jij dan? Ik probeer ze te overtuigen, maar vaak lukt het ook gewoon niet. En wat voel je nou? Geschiedenis. Ja? Geschiedenis, ja. Dat voel je? Ja, dat zie je en dat voel je. Dat straalt het ook gewoon uit. Ja? Alsof het eigenlijk zo gemaakt is om geschiedenis uit te stralen. Snap je wat ik bedoel? Hoe is het met Amsterdam en de tribunes? Zijn wij een beetje een goede amateur-tribunestad? Ja, ja. Ja, ik ben hele mooie tegengekomen. Nou, dit is echt de mooiste, laat het even wel wezen. Ik ben hele aparte tegengekomen. Oh ja? Ja. Zoals hier in Nieuw-West bij SDW. Ik vind dit, vergeleken met waar we net stonden, vind ik toch wel een stukje minder mooi. Wat vind je er niet mooi aan? Ja, ik vind die metalen plaat aan de achterzijde vind ik gewoon echt een beetje... Ja, lelijk, maar als ik het dan mag zeggen. Nou, de graffiti, dat halen ze ook niet van af. Dan denk ik van ja, daar kan wel wat moois mee gedaan worden. Gaat hier jouw tribunehart van huilen, van deze tribune? Nou ja, ik moet hem meenemen, want ik wil alle tribunes wil ik in kaart brengen. Soms is de club ook dicht, denk ik, hè? Ja, klopt, ja. Moet je dan ook in rare bochten wringen om op zo'n club te komen? Ja. 11, 12, 13, 14, 15. Nou, je moet eigenlijk anders denken. Ik woon in Harderwijk en als ik dan bij een hele mooie club, met niet één, maar met twee tribunes, een van de grootste amateurclubs van Nederland, en ik sta voor een dicht hek, en je ziet de mogelijkheid om 3 maal door prikkeldraad te kruipen, dan doe je dat. Dus zijn wij de beste qua tribunes van Nederland? Je wilt horen, hè? Je wilt echt weten. Ja, jullie zijn de beste. Kijk, dankjewel.